In het Nederlands een tafel reserveren. Hallo, goedenavond. Goedenavond, hartelijk welkom. Heeft u nog een vrije tafel? Voor hoeveel personen wilt u zitten? Alleen voor 1 persoon. Heeft u een reservering? Nee, ik heb helaas geen reservering. Geen probleem, ik kijk even. Dank u, ik wacht hier. Zit u liever binnen of buiten? Binnen graag. Geen probleem. Bij het raam of liever rustig achterin? Bij het raam is erg fijn. Een moment alstublieft, ik maak de tafel klaar. Oké, dank u wel. Wilt u een tafel in het rookvrije deel? Ja, graag. Heel goed. Wilt u me even volgen? Ja, graag. Pas op, hier is een trede. Dank u voor de tip. Hier is uw tafel, is dat goed? Ja, de tafel is perfect. Wilt u uw jas uitdoen? Ja, dank u. Ik neem hem graag voor u. Heel vriendelijk. Graag gedaan. Ik breng zo de menukaart. Hartelijk dank. Wilt u eerst iets drinken? Ja, graag. Wat mag ik u brengen? Een water graag plat. Wilt u er nog iets bij? Nee, dat is genoeg. In orde, ik kom zo bij u terug. Top, dank u. Neemt u rustig de tijd. Dank u, dat doe ik. De menukaart in het Nederlands begrijpen. Sorry voor het korte wachten. Oh, geen probleem. Hier is de menukaart voor u. Dank u wel. Wilt u ook de drankenkaart zien? Ja, graag. Dat is fijn. Zeker, een moment. Bedankt. Hier is de drankenkaart. Super, bedankt. Heeft u vragen over de menukaart? Ja, een korte vraag. Natuurlijk. Wat is vandaag erg populair? Veel gasten kiezen het daggerecht. Wat is dat precies? Dat is pasta met groente en kip. Klinkt goed. Het is niet pittig. Goed om te weten. Wilt u nog iets uitgelegd krijgen? Nee, ik kijk eerst even. Geen probleem, ik kom zo terug. Dank u. In het Nederlands drankjes bestellen. Mag ik u alvast iets te drinken brengen? Ja, graag. Wat wilt u drinken? Ik wil graag mineraalwater. Met of zonder bubbels? Zonder bubbels, alstublieft. Wilt u een groot of klein water? Een groot, graag. Heel goed. Moet het water koud zijn? Ja, graag koud. Nog iets anders? Heeft u ook huiswijn? Ja, rood of wit. Een glas witte wijn graag. Droog of halfdroog? Droog, alstublieft. Uit welk glas wilt u de wijn? Uit een normaal wijnglas graag. Natuurlijk. Wilt u ijs in het water? Nee, dank u. Citroen in het water? Nee, ook niet. Helemaal goed. Is de wijn uit deze streek? Ja, een lokale witte wijn. Dat klinkt goed. Wilt u nog iets anders drinken? Nee, dit is genoeg. Hoe lang duurt het ongeveer? Slechts een paar minuten. Super. Wilt u de drankjes nu of met het eten? Nu graag. Prima. Zal ik later nog eens vragen? Ja, graag. Geen probleem. Dank u wel. Graag gedaan. Ik breng de drankjes meteen. Hartelijk dank. In het Nederlands eten bestellen. Hier zijn uw water en de witte wijn. Dank u wel. Is alles in orde met de drankjes? Ja, alles is prima, dank u. Wilt u nu bestellen? Ja, graag. Wilt u eerst iets eten of nog even wachten? Ik kan u bestellen. Heel goed. Wat mag ik u brengen? Ik neem de pasta met groenten. Met kip of vegetarisch? Graag vegetarisch. Wilt u de pasta pittig of mild? Liever mild. Geen probleem. Wilt u een voorgerecht erbij? Nee, dank u. Misschien een soep? Nee, ik heb geen grote honger. Zal ik een kleine salade brengen? Ja, graag. Gemengde salade? Ja, alstublieft. Welke dressing wilt u? Yoghurtdressing, alstublieft. Heeft u allergieën of intoleranties?
Ja, ik verdraag geen melk. Ook geen room? Nee, ook geen room. Prima, dan zonder kaas en zonder room. Precies, dank u. Wilt u brood erbij? Ja, graag. Wit brood of volkorenbrood? Volkorenbrood, alstublieft. Kan ik nog iets te drinken brengen? Nee, het water is genoeg. Goed. Wilt u later een dessert? Misschien later, ik beslis dan. Geen probleem, ik geef de bestelling door. Hartelijk dank. Het eten komt zo. Super, dank u. Eet smakelijk alvast. Dank u wel. In het Nederlands over allergieën praten. Sorry, ik wil nog iets verduidelijken. Ja, natuurlijk. U heeft een allergie, klopt? Ja, ik verdraag geen melk. Dus geen melkproducten. Precies, geen melk, geen kaas, geen room. Zijn eieren oké voor u? Ja, eieren zijn geen probleem. Eet u vegetarisch of veganistisch? Ik eet vegetarisch. Dus geen vlees en geen vis. Klopt? Wilt u het gerecht ook vegan? Ja, als dat kan. Dan zonder melk, boter en kaas. Ja, graag. Heeft u nog andere allergieën? Nee, alleen melk. Is soja goed voor u? Ja, soja is oké. Prima, ik overleg met de keuken. Dank u, dat is erg belangrijk. Geen probleem, we letten erop. Hartelijk dank. In het Nederlands klagen. Sorry voor het wachten, hier is uw eten. Dank u wel. Eet smakelijk. Pardon, een moment alstublieft. Ja, natuurlijk. Ik denk dat dit niet mijn gerecht is. Oh, wat heeft u besteld? Ik heb de vegetarische pasta besteld. Mag ik even kijken? Ja, graag. U heeft gelijk, dit is met kip, sorry. Geen probleem, dat kan gebeuren. Het spijt me echt. Bedankt voor uw excuses. Wilt u een nieuw gerecht? Ja, graag. Vegetarisch. En zonder kaas. Natuurlijk, ik breng het meteen naar de keuken. Hartelijk dank. Wilt u verder nog iets veranderen? Nee, de rest is goed. Wilt u weer pasta met groenten? Ja, precies. Helemaal goed. Wilt u in de tussentijd wat brood? Ja, graag. Wilt u daar boter bij? Nee, dank u. In orde. Ik breng ook nieuw bestek. Dank u wel. Wilt u nog iets te drinken bestellen? Nee, ik heb nog genoeg. Prima. Het duurt maar een paar minuten. Geen probleem, ik heb tijd. Dank u voor uw begrip. Graag. Ik kom zo terug. Oké. In het Nederlands een toetje bestellen. Heeft de stampot gesmaakt? Ja, het was erg lekker. Dat hoor ik graag. Ik zit nu vol. Wilt u toch nog een toetje? Ja, misschien iets kleins. Natuurlijk. We hebben taart, ijs en fruitsalade. Heeft u ook iets zonder melk? Ja, we hebben ook sorbet. Welke smaken heeft u? Citroen, mango en framboos. Dan neem ik een citroensorbet. 1 bol of 2? 1 bol is genoeg. Wilt u de sorbet in een beker of op een bord? In een beker, alstublieft. Prima. Wilt u er koffie of thee bij? Ja, een espresso graag. Enkel of dubbel? Enkel, alstublieft. Met suiker? Nee, zonder suiker. Wilt u wat melk erbij? Nee, dank u. Helemaal goed. Wilt u er nog water bij? Nee, ik heb nog genoeg. Goed. Wilt u daarna meteen betalen? Ja, graag. Geen probleem. Ik breng zo de espresso en de sorbet. Super, dank u. Het duurt maar een moment. Helemaal goed. Eet smakelijk alvast. Dank u wel. In het Nederlands om de rekening vragen. Hier is uw espresso en het sorbet. Dank u wel. Was alles naar wens? Ja, nu was alles erg goed. Dat hoor ik graag. Mag ik alstublieft de rekening? Natuurlijk, een moment alstublieft. Dank u. Hier is de rekening.
Kan ik met PIN betalen? Ja, pinnen is mogelijk. Super. Wilt u fooi geven? Ja, graag. Heel graag. Dank voor de goede service. Dank u wel. Ik kom graag terug. Dat waarderen wij zeer. Fijne avond nog. Voor u ook. Tot ziens. Een kort praatje voeren in het Nederlands. Was alles naar wens? Ja, het was echt heel goed. Dat doet me plezier. Mag ik iets persoonlijks vragen? Ja, natuurlijk. Waar komt u eigenlijk vandaan? Ik kom uit Spanje. Oh, leuk. Ik woon hier al 3 jaar. Werkt u al lang in dit restaurant? Ongeveer een jaar. Bevalt het werk u? Ja, meestal wel. Is het vandaag erg druk? 'S avonds is het altijd druk. Dat geloof ik. Maar vriendelijke gasten maken het makkelijker. Dat is aardig, dank u. Komt u hier vaak? Nee, ik ben hier voor het eerst. Dan hoop ik dat u terugkomt. Ja, graag. Dat hoor ik graag. Hartelijk dank voor de goede service. Graag gedaan. Nog een fijne avond.